i3 dat is een soort systeem wat meer informatie houdt over een beam. Nou, we roepen allemaal wel vaak van een beam dat is goed voor de natuur en voor het milieu. Maar dan is het vaak van ja, wat doet die beam nou eens daadwerkelijk? Nou, en daar hebben wij samen een Amerikaans bedrijf, die heeft daar een computerprogramma voor ontwikkelen, waarbij wij dus de opbrengsten van beam eens in beeld krijgen. Ik heb hier bijvoorbeeld zo'n berekening. We staan hier bij een Simmer-Eek. Deze Simmer-Eek die staat in Damwoude. Deze beam is ongeveer 1250 jaar oud. En die staat achter de Rabobank. De Rabobank heeft hier daar staat een panbel zetten. En gelukkig hebben ze de BM sparen. Je kan gewoon gebouwd zijn dat ze ons om de BM heen gebouwd hebben. Wij hebben deze BM in onderhoud, we monitoren dat regelmatig. En we hebben deze BM opgenomen en de gegevens hebben we teruggestuurd naar Amerika. En die hebben daar een hele berekening aan voor maken. En nou, dat is bijvoorbeeld deze BM, die levert voor één persoon ongeveer voor 283 dagen zuurstof. En deze BM zuivert zo volle lucht dat je er eens 127.000 kilometer autokilometers voor rijden kennen. En bij bot ruimwater had deze BM tijdelijk een jongetje 100 liter water verhest. Nou, wat we zien een hoop show is dat we hoosbuien krijgen, dat strutten onderin. En we kennen maar dit programma dus eens inzichtelijk maken wat een bepaalde BM on water tijdelijk vasthoudt. Zodat het langzamer op een groen komt of dat het vanuit het blad weer verdampt de lucht in. En ja, dat maakt ons dit programma heel uniek. Wat we hier verder met dit programma ons doen, is dat wij in grotere gebieden ons inzichtelijk maken kennen van ja, hoeveel green staat er nou eens en wat levert het op. Dus het is net alleen voor een individuele BM, maar het is ons ter ondersteuning van bijvoorbeeld een greenambtenaar om te zeggen ja, hoeveel lever ik mijn BM op en moet ik er misschien wat meer BM nog bijplanten. We hebben al een hoop reacties gekregen via social media. Dat op een gegeven moment begint dat wat erin. En dan zeggen ik wethouders wel van ja, dit bent toch wel hele interessante onderwerpen. En ik greenbeheerders. Dus heb ik al vragen gekregen van Keimers of we net grotere gebieden in kaart brengen kunnen. Nou, wat levert een bepaald parkhuis nou eens op en hoe belangrijk is dat voor u?